De Heer zal bij u zijn. De Heer zal u bewaren. Lezing uit het Heilige Evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. De 11 leerlingen begaven zich naar Galilea, naar de berg die Jezus hun aangewezen had. En toen ze hem zagen, wierpen ze zich in aanbidding neer. Sommigen echter twijfelden. Toen trad Jezus naar voren en hij sprak tot hen: Mij is alle macht gegeven in de hemel en op aarde. En ga dus en maak alle volkeren tot mijn leerlingen en doop hen in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. En leert ze onderhouden alles wat ik u bevolen heb. Zie, ik ben met u alle dagen tot aan de volleinding van de wereld. Woord van de Heer. Wij danken God. Beste mensen, hebt u wel eens zo'n ouderwets uurwerk uit elkaar gehaald? Daar zitten heel wat onderdelen in. En het is een hele tour om die losse onderdelen weer tot een werkend geval in elkaar te zetten. Maar het is een oude en vaak succesvolle methode om erachter te komen hoe iets werkt. Dan moet je het gewoon uit elkaar halen en kijken hoe het werkt. Maar je moet het dan ook wel weer tot een werkend geheel in elkaar zetten. En dat lukt niet iedereen, om alles weer op zijn plaats te krijgen. Mensen hebben al duizenden jaren geprobeerd de onderdelen bij elkaar te leggen en om dan tenslotte daaruit dan ook volledig een idee, een gedachte, het bestaan van God weer uit op te bouwen. Dat gaat niet lukken. Zelfs niet met de aanwijzingen van de Bijbel in je hand. Daar wordt bijvoorbeeld beschreven dat God geen man is en geen vrouw, dat staat nergens. Alleen maar geen man en geen vrouw, omdat dat niet in de cultuur paste. Ja, de Joodse cultuur heeft van God een man gemaakt. Maar dat paste ook in de cultuur van de Joden. En dan staat er ook dat God creatief is, een schepper als geen ander. Zo wordt hij tenminste in het eerste boek van de schepping beschreven. Veel kunnen we er niet van zeggen, maar waar houdt zijn direct ingrijpen op? En waar begint de evolutie van het mens zijn? Van evolutie hadden ze nog niet gehoord toen het eerste boek van de schepping geschreven werd. Maar de evolutie die daarna gekomen is, ontkent niet dat God creatief is en schepper is. Maar die evolutie laat ons zien dat de mens die schepping van God gekregen heeft en met God mag delen en er zorg voor moet hebben. Dan zegt de Bijbel, God is rechtvaardig. Want hij beloont het goede en hij straft het kwade. Hij is geduldig. Ja, maar als je dat uit elkaar gaat halen, uit elkaar legt, kun je dan nog inpassen in elkaar? Want er is toch ook heel veel strijd en kwaad, waarvan het lijkt dat het nooit bestraft wordt. Door de hele Bijbel heen wordt God beschreven. Maar hij staat zo ver boven ons. Hij is zo oneindig dat hij eigenlijk alle begrip te boven gaat. En als je het uit elkaar gaat leggen, krijg je het niet meer in elkaar. Maar dan komen de theologen aan het woord. Dat zijn de mensen die de godsdienst hebben bestudeerd. En het houdt het gewoon niet voor mogelijk wat die allemaal over God hebben weten te schrijven. Zelfs als we ons beperken tot de katholieke theologen, die vroeger kerkleraren heten. Studie theologie behoort tot op de dag van vandaag tot de langste studies. Altijd op zijn minst 6 jaar academisch onderwijs. Het gaat niet over geloven, maar het gaat over godsdienst. Voor ons de christelijke godsdienst, hoe die zich ontwikkeld heeft. En er zijn heel veel ontwikkelingen geweest.
En zo komt het dat er veel theologen zijn van allerlei komaf die ons proberen duidelijk te maken dat zij precies weten wie God is, maar ook weten wat hij van ons wil. Maar gewone mensen, gewone gelovige mensen die ook de Bijbel lezen en die zelf gedacht hebben over al die geleerdheid, die laten dat meestal voor gezien. Want gewone mensen zijn niet geïnteresseerd in theologie, in wie en wat God voor hen, maar ze zijn geïnteresseerd in wie of wat God voor hen zelf betekent. En hoe zij kunnen geloven en hoe zij kunnen leven met God. En die gewone mensen zijn in hun beschrijving zich verder gaan wenden tot Jezus en zijn eerste volgelingen. Jezus sprak niet over God, zijn vader. Ja, in diepzinnige beschouwingen noemde hij God vader. En was hij de zoon met wie hij met de vader verbonden. Hij noemde God vader omdat hij degene was waarvan hij zei dat iedereen zich veilig bij hem kon voelen. Die je voelt als iemand die van achter de sterrenhemel naar je kijkt, omdat je een onderdeeltje bent van dat heelal dat hij omvat. Die je dankt omdat hij het wonder van de geboorte van een kind voor jou mogelijk maakt. God als vader ervaren, dat gebeurt bij de ene in combinatie met deze ervaring en bij de ander op een totaal ander moment met een andere ervaring. Maar het gaat niet over de beschrijving, over het inzicht. Het gaat om de ervaring. Hoe ervaar jij God in je leven? Andere mensen hebben dat niet, of hebben dat helemaal minder. Ze worden gegrepen door God zoals hij in Jezus Christus naast ons is komen staan, in onze vreugde en verdriet, in zijn compassie, met al die mensen die tekort komen. Dan noemen ze God niet zozeer vader, dan noemen ze God zoon. Als ze het hebben over God die naast ons is komen staan, dan hebben ze het over God de zoon. Meer dan welke mens ook die beetje allemaal kinderen zijn van die vader. Zoals Jezus zoon van God zijn vader is. En tenslotte zijn er ook mensen die God helemaal niet ervaren als vader en ook helemaal niet als zoon, maar die God ervaren als degene die ons bezielt en doordrenkt met die eigenschappen van vader en zoon. En die noemen God dan God de Geest, de goede Geest, de Heilige Geest. Vandaag is het drievuldigheidszondag. Het verhaal van God die soms voor mensen vader is, die een andere keer is als de zoon die naast ons is komen staan, of als de geest die in iedere mens woont. Als er weer eens een journalist is die gaat vragen, weten jullie wat Pasen is, of weten jullie wat Pinksteren is? Dan moeten heel veel jongelui bekennen, dat weten we niet. Nou, dan moet je ze niet gaan vragen of ze weten wat drievuldigheidszondag is. Want dat weten ze helemaal niet. Het is het feest van God. Soms vader, soms zoon, soms heilige geest. Maar als je diezelfde jongeren vraagt, zijn er momenten in je leven dat je iets goddelijks ervaart, iets dat verder gaat dan jouw eigen leven, dan zullen velen antwoorden dat ze dat wel hebben. Ze hebben misschien geen weet van Bijbel, van concilies, van theologie of zoiets, maar ze geloven wel dat er iets meer is in hun leven, over de grenzen van het mensenleven heen. Geloven is ook geen theologie. Het is leven met God in je leven. De een doet het zo en de ander doet het zus. En daarom zegt Jezus ook, verkondig de blijde boodschap aan alle mensen en doop ze in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest.
Dus wij maken niet uit wie of er wel of niet gedoopt wordt. En wij maken niet uit dat de een moet geloven in de Vader, dat de ander misschien moet geloven in de Zoon of de ander misschien in de Geest. Wij moeten gewoon doen zoals Jezus zegt. De blijde boodschap van vergeving, bemoediging, liefde, sterkte, van toekomst. Die blijde boodschap moeten wij verkondigen. En ieder die erom vraagt, moeten we dopen in die naam van God. En voor de een is dat Vader, de ander is dat Zoon en de ander de Heilige Geest. Als we God maar toelaten in ons leven. Amen.